Sint-Truiden. Ja, bij Sint-Truiden. Twee nieuwkomers, Bauer achterin. Maar, dus geen Wolke Janssens daar. En Kagawa is uit de ploeg ten koste van Broels. Ja, Konaté met Broels. Het is Bruno die eruit komt. Ja, Koita van afstand. Ja, Van Kronbrugge kan hem niet vasthouden. En in twee keer wel. Stroeikens is vertrokken. En dit is ineens de eerste kans voor Anderlecht. Mario Stroeikens. En het scherm van Schmidt voorkomt dat hij daar kan scoren. Lekkere bal van Murillo. Rifailov kon niet snel genoeg handelen. Daardoor Sint-Truiden weer in de organisatie. Maar toch nog een goede bal richting Verscharen. Met Bauer, Verscharen. Ja, toch tussen de paal. Geen probleem voor Schmidt. Met Hoed en Delcroix. Die zijn meegeschoven. De Bast blijft achterin. En Trebel gooit hem. Gooit hem goed. Silva, mooi. Binnen, nee, binnenkant paal. En er niet in, uiteindelijk. Stroeikens, opgejaagd door Aldakil. En prima gevoetbald. Rifailov kan rechts meegeven, maar... kiest voor, ja, Verscharen was helemaal vrij, maar dat had Rifailov niet gezien. Nee. Stroeikens, oh, is mooi gedaan. Amuzu en Rifailov. Ja, ze voetballen erdoor en ze scoren. En weer Leo Rifailov. Hij had eerst de ruimte bij Verscharen niet gezien, maar niet getreurd. Van uitstel kwam geen afstel. Van Rifailov en Silva, die elkaar goed vonden. En dan nog eens Amuzu Stroeikens. Dus twee keer een koppel. Stroeikens goed gelopen. En voor de goal is Silva. En nee, krijgt hem niet voorbij. Schmidt die het weer goed doet. Kon er ook maar ternauwernood bij. Slecht afleggen door Bruls. Trebel dan. Een bal die ernaast gaat. Nog eens een kans voor Anderlecht. De corner komt van de voet van Rifailov met de Trebel. En Silva, oh la la la, nu raakt hij hem wel degelijk met het hoofd. Dat doet hij nu al twee keer op dezelfde manier. 0-2, Anderlecht slaat toe op slag van rust. Hoekschop, een mooi geschilderd van Trebel, maar je moet hem wel vandaar binnenkoppen en dat is echt niet gemakkelijk. Maar goed, we zagen daar straks al die moeilijke omstandigheden. Toen wel gewoon met de schouder, maar deze vol met het gedrag. Die wilde niet trappen, want hij kan dat vandaar. Silva. Geen overtreding, hier zit wat in. Raman rechts van Silva. En trappen maar. Ja, oh, mooie goal. Benito Raman. Dat zal hem deugd doen. 0 tegen 3. En we zullen nog wel eens kijken of die tussenkomst van Silva op Koita helemaal correct. Stad mag er dus in komen. Hier is Koita. En heeft er nog Bruno. Bijna door de benen van Kronbrugge. Hayashi in ieder geval met Krukke. Murillo is erdoor. Als dat geen buitenspel is, is dat een grote kans. Nee. Geen buitenspel. Vlag blijft beneden. Schmidt voorkomt de 0-4. Om dat te kunnen doortrekken. Daar is het laatste fluitsignaal van Nicolas Laforge. Alles bij elkaar. Een heel rustige namiddag veranderd hier op Staaien. Ja, eentje waar je van tevoren zou zeggen, zo zou ik het willen.